Een zilveren medaille, hoe veelt het voor je nog? Ja, nog wel een beetje stoer, omdat het zat dicht op elkaar ziet eigenlijk. Maar ja, ik heb mijn beste race gereden en dit is wat het is. En nu moeten we nog verder naar de volgende afstand. Ja, want kerst het inderdaad wat een plakje aan, want hij heeft ook gewoon een zilveren medaille, hè? Dat wist? Zeker, dat is weer. Alleen nog de wilde ik weer terug, want er binnen al bij orenwedstrijden. Dus daar zit ik nou vooral in. Ja, de 400 meter vanzelfs, hè? Best met wandelen. Ja, zeker. Wat verwacht je ervan? Ik heb er heel veel zin in en ik voel me goed, dus ik heb zoiets laat het maar komen. Ja, want de varen midden wel, dat hebben we zien. Ja, precies. Jou het vertrouwen voor die? Jawel, ja, het houdt zeker wel vertrouwen. Het is een van mijn beste toezens ooit en ik ried hem op een manier dat ik het goed kon volhouden. Dus ik denk dat ik hopelijk nog iets meer snelheid heb en dan zit het wel goed voor de 400, hoop ik. Dan kwam het hoe die finish in een Olympisch record en toen dacht ik ben er. Nou, ik wist wel dat ik wie net 100% zeker, dat wist ik wel. Dus ja. Hey, wij winnen ik bij die huldiging. Kerst dus nog eens heel even meenemen, want er gebeurde een soort, er kwam een soort op jou. Ja, heel veel mensen en echt super lief dat ze daar al je voorbij komen. En ja, het zal nooit gejuicht, dat heb ik nog nooit yet. Dus wie heel speciaal om daarbij te wezen en echt super mooi dat ze dit ik doggen. En ik zeg een beetje dat we daar verloren in, het is wel echt iets wat ik del zetten ha. Ja, zeker. Ja, wist, ik heb gewoon alles eruit halen wat erin zit. En Jutta, die had ik echt de race van haar leven. We hebben elkaar echt naar een heel hoog niveau gebracht. Dus ja, daar kun je dan ik wel weer trots op wezen.